zeilen vind ik ook leuk, dus ik heb een katamaran op Vlieland en dan gaan we ook wel samen zeilen, maar dit is zijn boot dus. Ja. Daar ga ik ook graag mee. Maar nee, dit zijn de laatste dagen van de vakantie voor jullie? Ja, volgende week weer onderweg. Okay. Nog 10? Jo. Ik Ja? niet. Nee? Nee. Ik Nee. moet een jaar over doen, Oh. dus dat is wat minder. Maar hij kan lekker zijn gangetje gaan, want we zaten ook nog samen in de klas, maar ik moet een jaar over. Hoe komt dat zo? Ik weet niet. Ja, stress of zo, weet je. Misschien. Ja. Ja. Hier nog. Ik deed wel mijn best. Maar, Ja, dat wel. Ja, dat wel. Ja. En wat deed je hem voor opleiding dan? Toch, jong? We deden het VWO en ik doe nog het VWO dus. En dat dan? Ik ben ook leraar, ik neem een tussenier. En ik Oh. ik in working in de techniek. Oké. Ja, waarom dat tussen hier dan? Omdat ik een beetje de praktische kant van de techniek moest zien in plaats van de theoretische kant is de directe focusschotelen op de universiteit. Dus een beetje ontdekken Ja. hoe dat gaat. En het boordje, is dat van die dan? Ja, die heb ik ooit een periode van mijn pa gekregen en dan hebben we, Jort en ik geholpen hem opknappen, hebben we hem deze mooie kleur doen. En samen een beetje. Ja. Dat is wel mooi, hè? Ja, zeker. Van Paken. Zeker, ja. Paken is er nog? Paken is er nog. Ja. En die shit je me eens even zien of gaat hij nog wel eens mee? Nou, mooi gaat hij net meer, dat wil net meer, maar als je het zit dan vindt hij het hartstikke mooi. En ga je straks maar op vakantie dan, of is het alleen nog... In december dan mijn ouders zeker zeilboord. Dan neem ik mijn boord, maar dan sliep ik hierin alleen nog of met mijn vriendin. Dan sliepen we hier en hebben we een eigen plakje. En als we dan ergens aan de kant lezen, dan kun je de boord inpakken en het zeil. Dat vind ik wat mooi. Als je een plak van stil lezen, dan kun je gewoon in je eigen paard roepen. Nou, dan succes er nog een dag, jongens. Ja, Hetzelfde. hetzelfde.